Hey, wat gaaf dat je naar mijn filmpje wil kijken. Fijn, dankjewel. Ik wil in dit filmpje graag iets vertellen over mijn eigen ontdekkingsreis, mijn eigen waarden, mijn kernwaarden en hoe ik daarbij gekomen ben. Mogelijk heb je al mijn boek gelezen, mijn boek Voor Positiviteit, op zoek naar de kracht van positieve psychologie. Een heel fijn, makkelijk leesbaar, energiek boek. En in dat boek staat ook heel mooi uitgelegd hoe ik tot mijn ontdekkingsreis ben gekomen en tot mijn ontdekking ben gekomen. Maar uiteraard wil ik dat ook in dit filmpje heel graag aan je geven en op deze manier met je delen, want het is natuurlijk fantastisch mooi. Mooi dat het kan. Ik heb in mijn leven veel onbewuste keuzes gemaakt. Onbewuste keuzes zonder een bepaalde richting, zonder een bepaalde waarom, zonder dat ik vanuit een waarom handelde. De kern van mijn bestaan. Woensdag 18 november 2009 was mijn kantelpunt, omdat die dag overleed mijn schoonvader. In de dagen na zijn overlijden, in alle rouw en verdriet en het samen verwerken daarvan, waren we ook zijn levensverhaal aan het voorbereiden. We waren aan het vertellen over wie hij was geweest, wat het had betekend. En in die periode ging ik bij mezelf de vraag stellen van, maar als ik nou in één keer plotseling aan mijn einde zou komen, wie ben ik dan geweest? Wat heb ik dan betekend? Wat gaan ze over mij vertellen? En heel eerlijk gezegd, ik wist daar helemaal geen antwoord op, maar de vragen fascineerden me, want ik had echt zoiets van, ik wil weten. Wie ik ben geweest. En ik begon de kracht in te zien van het principe van Covey om van achteren naar voren te leven. Schrijf het verhaal aan het einde van je leven, wat gaan ze over je vertellen? Wie gaat wat over je vertellen? En wat is de kern van jouw boodschap? Wat is de kern van jouw bestaan? Ik vond het fascinerend. En doordat ik heel veel boeken ging lezen, ook heel erg naar mijn eigen bronenergie ging luisteren. Van hé, waar krijg ik energie van? Waar krijg ik kippenvel van? Waar spring ik 's ochtends voor mijn bed uit? Wat geeft me energie? Waar word ik vrolijk en blij van? En vooral bij al die dingen nagaan van waarom is dat zo? Waarom hoort dat bij mij? Wat zegt dat over mezelf? Mezelf dus ook heel veel vragen te gaan stellen. Vragen over kwaliteit en over eigenschappen. En aan mijn ouders stel ik vragen van wat deed ik vroeger als baby? Wat deed ik als peuter? Wat deed ik als kleuter? En mijn ouders vonden het fascinerend om die vragen te beantwoorden. En ik haalde heel veel kennis en wijsheid uit. En alles schreef ik op in mijn eigen map. En die map die heeft voor mij zoveel waarde, omdat daar alle dingen in staan. Mijn eigen wijsheid, alle dingen die diep van binnen komen, maar wat goed voelt voor mijzelf. En ik ontdekte eigenlijk dat als je al die laagjes van jezelf afpelt, al die laagjes van angst en onzekerheden, dan kom je bij je kern uit. En bij je kern uit door die vragen van waarom te stellen en goed te blijven voelen. En ik ontdekte vier vragen en die vier vragen die hebben mij echt gefascineerd. Vier vragen over wat heb ik nodig in het leven? Wat in de zin van eten, voeding, baan, huis, inkomen. Wat kan ik? Of wat kan ik leren? Wat wil ik en wat zou ik moeten doen? En heel vaak in het leven gaan we die vragen in die volgorde beantwoorden. Maar wat nou als we die vragen eens in een andere volgorde gaan beantwoorden? Als we beginnen met van achter naar voren te leven, wat zou ik moeten doen met mijn leven? Wat is voor mij het allerbelangrijkste? Wat is mijn kernwaarde? En vanuit die kernwaarde een richting definiëren van wat wil ik dan? Wat houdt dat dan in voor vandaag, voor komend jaar? Wat zijn mijn plannen daarvoor? En als dan mijn plannen zijn van wat ik wil, wat kan ik dan? Wat kan ik dan leren? Hoe kan ik zorgen dat mijn toegevoegde waarde daarin groter wordt? En ik geloof er heel erg in dat als je je passie vindt en vindt waar je echt heel erg blij van wordt en weet wat je daarin wil en daarin gaat groeien, dat je toegevoegde waarde stijgt. En als je toegevoegde waarde stijgt, dan is die vraag over wat heb ik nodig, wordt gewoon echt steeds eenvoudiger. Dat merk ik in mijn eigen leven ook. En het is zo fascinerend om mee te maken. Maar het begint dus bij van, wie ben je echt vanuit je kern? Wie ben je echt vanuit je kern? En door jezelf heel veel vragen te stellen en door alle angst en onzekerheden weg te halen en gewoon echt gaan kijken van, waar krijg ik nou pure energie van? En wat is dat prachtige wat in mij schuilt? Wat is dat prachtige wat in mij schuilt? En wat is het prachtige wat in jou schuilt? Want ik geloof erin dat in ieder iets prachtigs schuilt. Iets unieks. Jij hebt ook iets unieks. Jij hebt ook iets wat de wereld zo ontzettend veel mooier maakt. En dat is zo'n fijne gedachte, dat je zoiets moois hebt wat je de wereld te bieden hebt. Maar wat is dat? Stel jezelf de vraag van, als je één waarde aan het leven zou mogen toevoegen, wat is die ene waarde dan? Eén ding, één woord wat bij jou hoort,
waarmee jij de wereld mooier maakt. Welk woord is dat? Waar geef jij je prioriteit aan? Wat is voor jou het allerbelangrijkste? Ik ben waanzinnig benieuwd en ik wens je waanzinnig veel succes met deze mooie ontdekking.